En dan is er deze week nog iets aan de hand, namelijk de doorstroomtoets. Die bepaalt voor een belangrijk deel op welk niveau een leerling begint op de middelbare school. In groep 8 zijn ze die toets as we speak aan het maken. Nou, niet letterlijk op dit moment natuurlijk. Als het goed is liggen die kinderen al lang in hun bedje te tiktokken. Maar het is wel deze week. In mijn tijd heette dat nog de CITO-toets en waren de vragen enigszins normaal. Editie NL ging even checken hoe dat nu is. Goed idee om je schreeuwarend-imitatie in te zetten, grinnikt Marijn. Wat bedoelt Marijn hiermee? Ja, dat weet ik ook niet. Dat kunnen we misschien beter aan Marijn zelf vragen als een ayahuasca-trip voorbij is. Maar goed, oké, die doorstroomtoets. Daar is iets heel geks mee aan de hand, want hij is superbelangrijk. Die toets bepaalt voor een groot deel je verdere schoolcarrière. En tegelijkertijd zegt iedereen in het onderwijs, die toets moet zo snel mogelijk weg. Scholen willen er vanaf, de PO-raad, dat is de raad van het basisonderwijs, die wil het zo snel mogelijk anders. Vorig jaar waren er zelfs een paar scholen die weigerden om de toets af te nemen. En toch is het nog niet afgeschaft. Wat is hier aan de hand? Waarom zitten 175.000 kinderen deze week een toets te maken waar iedereen vanaf wil? Is dat omdat we kinderen haten? Zeker. Maar het is ook omdat we een beetje te veel willen in Nederland. Bij het toetsen van leerlingen vinden we namelijk 3 dingen belangrijk. 1, dat alle scholieren dezelfde kansen krijgen. 2, dat ze zo min mogelijk prestatiedruk ervaren. En 3, dat scholen zoveel mogelijk zelf mogen kiezen wat ze doen. En dat is allemaal heel erg mooi, maar deze 3 dingen zijn niet altijd goed te verenigen. En daardoor schiet het beleid al jaren alle kanten op. Kijk, vroeger had je dus de CITO-toets. Dat was 1 toets. En samen met het advies van de leraar bepaalde die welk schoolniveau je aankon. Lekker duidelijk. Alleen ja, wel spannend natuurlijk. Zeker als je tijdens die toets ook nog eens werd afgeleid. Hoeveel minuten is 2,5 uur? 150 minuten. Hoe reken je dat uit? Nou, 1 uur is 60, dat 2 keer. Dus 120 minuten, een half uur is 30 en tel erbij op. Vind je dat een moeilijke test? En het gaat. Heb je ook enig idee waarom je die test moet afleggen? Meneer, kunt u weggaan? Ik probeer deze toets te maken. Anders moet ik later journalist worden. Nou, dit werkte eigenlijk best wel prima, maar zo'n 10 jaar geleden gingen we ons zorgen maken om prestatiedruk. Er hing wel heel erg veel af van 1 toets. En we vonden ook dat er met 1 toets te weinig keuzevrijheid was voor scholen. En daarom besloot de politiek, de CITO-toets wordt in 2015 vervangen door een eindtoets. Scholen konden vanaf dat moment ook kiezen uit meerdere toetsen van verschillende aanbieders. Meer keuzevrijheid voor de scholen dus. En voortaan zou het advies van de leraar leidend worden. Dus van 1 aanbieder gingen we naar meerdere aanbieders en de rol van de leraar werd belangrijker, zodat er wat minder druk op de toets zou liggen. Nou, probleem opgelost zou je denken, maar de politiek was nog niet tevreden, want er ontstonden zorgen over de kansengelijkheid. Die leraren die bleken namelijk bepaalde groepen vaker te onderschatten, waardoor ze een te laag schooladvies kregen. Bijvoorbeeld kinderen uit arme gezinnen, kinderen van het platteland of met een migratieachtergrond en ook meiden. Fun fact, dit is bijna iedereen. Je gaat je afvragen, onderschatten we allerlei groepen of hebben we gewoon een iets te hoge dunk van witte stadsjongens? Wonderkind Laurent hoorde eigenlijk gewoon op de HAVO. En die onderschatting is complexe materie. Als je bijvoorbeeld corrigeert voor de sociaal-economische achtergrond, krijgen kinderen met een migratieachtergrond juist een hoger schooladvies. En eigenlijk is er ook maar weinig onderzoek gedaan naar de vraag waarom leerlingen onderschat worden. Maar we wilden er wel iets aan doen. En dus zeiden we in 2023, die leerkracht is niet objectief genoeg en we willen gelijke kansen voor iedereen. Dus de toets moet toch weer belangrijker worden dan het advies van de leerkracht. Want een toets kijkt niet naar kleur of geslacht. Een toets kijkt naar je hart. En daar hoorde ook een nieuwe naam bij. Eindtoets werd veranderd in doorstroomtoets. Geeft ook minder prestatiedruk, hè? Want eindtoets, dat klonk toch iets te veel als... Het is de eindtoets. Het is de eindtoets. Terwijl doorstroomtoets, dat klinkt meer als... De doorstroomtoets. Voel de toets door je lichaam stromen. En bij de doorstroomtoets moest de leraar voortaan kansrijk adviseren. Dat klinkt als de slogan van een vermogensbeheerder, maar het betekent eigenlijk... als de leraar VMBO adviseert, maar volgens de toets zou iemand naar de HAVO kunnen... dan moet de leraar het advies bijstellen naar HAVO. En als hij dat niet doet, moet hij het in elk geval heel goed kunnen motiveren waarom. Naar beneden bijstellen mag trouwens niet. Als de leraar zegt dat je HAVO aan kan, maar uit de toets blijkt dat je naar het Pieter Baan Centrum moet... dan mag je lekker naar de HAVO met je mes.
En dit is het huidige systeem. Het is allemaal heel goed bedoeld. Kansrijk adviseren, minder prestatiedruk, scholen zelf laten kiezen welke toets ze willen gebruiken. Maar toch is dit nu de situatie waar iedereen vanaf wil. Waarom wil iedereen er vanaf? Nou, in een poging om een perfect systeem te bouwen hebben we eigenlijk een soort monster gecreëerd. Allereerst hebben we dus heel veel verschillende doorstroomtoetsen. Niet alleen meer van het bedrijf CITO, maar ook van bedrijven als AMN, Diataal en Bureau ICE. Oké. Dat die gasten daar ook nog tijd voor hebben, joh. Vraag 1. Je ziet een vrouw op straat die vaag iets weggeeft van Jennifer Lopez. Welk geweer kun je het beste gebruiken? Nou, nee, oké. Bij toetsaanbieder ICE werken wel wat andere types. Hier zie je een brainstorm-sessie om nieuwe toetsvragen te bedenken. En zoals dat gaat bij echt goede brainstorms, niks is fout. Wat zijn leuke thema's voor kinderen? Sporten, dat doe ik natuurlijk ook altijd goed, hè? Misschien kunnen we er wel een poëziestukje over schrijven. Poëzie? Poëzie? Ja. Dat is wel leuk. Ja, oké. Dus bij deze doorstroomtoets werken ze met sport en poëzie. Olleke bolleke, das Bouke Mollema. Olleke bolleke, bolletjes trui. Hoeveel is 14 keer 690? Hoe spel je eigenlijk het woordje fauteuil? Bij de AMN-doorstroomtoets hebben ze weer heel andere vragen. Ik zag bijvoorbeeld deze voorbeeldvraag op uw website. Je zit in groep 8 en je gaat binnenkort naar de middelbare school. Je hebt gehoord dat daar een grappige podcast over is voor kinderen van jouw leeftijd. Je zoekt op internet. Welke trefwoorden kun je het beste intypen? 1. Kinderpodcast, grappig, brugklas. 2. Kinderpodcast, middelbare school. 3. Podcast, leeftijd, middelbaar. 4. Podcast, school, grappig. Het enige goede antwoord staat natuurlijk helemaal rechtsonder. Deze opgave overslaan. Goed. Zo zie je dus. Die verschillende doorstroomtoetsen hebben allemaal heel andere vragen. En dat is op zich niet erg, maar je wil natuurlijk niet dat de ene toets hogere scores oplevert dan de andere toets. Het mag niet uitmaken welke toets je maakt. Maar het probleem is, dat doet het wel. Na de eerste afname van de doorstroomtoets blijkt dat de keuze van de toetsaanbieder invloed heeft op het schooladvies. Ja, het onderzoek van de Volkskrant bleek, het maakt wel uit. Leerlingen van vergelijkbaar niveau krijgen bij de ene toets vaker een VWO-advies dan bij de andere toets. En dat is natuurlijk niet wat je wil. Want dan zit Vera op het VWO omdat ze allemaal wiskundige vergelijkingen kan oplossen. En Milan zit op het VWO omdat hij heel goed een schreeuwende arend kan imiteren. En ik overdrijf nu een beetje, zo goed is die imitatie helemaal niet. Maar er zijn wel echt verschillen. Nou, veel scholen zijn de afgelopen jaren zelfs gewisseld van doorstroomtoets, zodat hun leerlingen betere scores halen. Maar andere scholen doen dat niet en dat is natuurlijk niet eerlijk. Je kan eigenlijk zeggen dat het nu ook naast waar je wieg staat ook uitmaakt wat voor doorstroomtoets je school heeft gekozen. En dat is natuurlijk nooit de bedoeling geweest. Nee, dat is nooit de bedoeling geweest. In een beschaafd land hoort je toekomst alleen af te hangen van waar je wieg staat. En of je ouders rijk zijn, maar niet van je doorstroomtoets. De kans dat je als leerling op het goede niveau terechtkomt hangt nu af van de toetsaanbieder die jouw school kiest. En dat terwijl we die toets dus ook belangrijker hebben gemaakt, want de uitslag weegt zwaarder. Dus met dit systeem is die doorstroomtoets minder eerlijk en belangrijker. Terwijl het hele idee juist was om de kansengelijkheid te vergroten. Maar het tegenovergestelde is dus gebeurd. En het pakt ook heel slecht uit. Veel leerlingen komen nu terecht op een niveau dat ze eigenlijk niet aankunnen. Alsof je in de Champions League moet spelen terwijl je Ajax bent. Dus dat mooie kansrijk adviseren bij de doorstroomtoets zorgt ervoor dat veel leerlingen op hun tenen moeten lopen. En vaak moeten ze dan later alsnog naar een ander niveau. Maar dan zijn ze inmiddels wel beschadigd, of onzeker of gefrustreerd. Die leerlingen die waren waarschijnlijk veel gemotiveerder geweest als ze gewoon vanaf het eerste jaar op dat niveau waren begonnen. Maar dat advies kregen ze niet en dus wordt er minder vaak voor het praktijkonderwijs gekozen. Hovenier, kapper of metselaar. Het zijn beroepen waar de arbeidsmarkt om staat te springen. Maar er zijn de laatste tijd een stuk minder aanmeldingen voor het eerste jaar van het praktijkonderwijs. Dat komt omdat leerlingen in groep 8 anders worden ingeschat. Maar dat heeft dus ook een keerzijde. Aldus Malou Petter, die zelf ook nog een tijdje op het verkeerde niveau heeft gezeten. Goed. We hebben dus een systeem opgetuigd waarbij veel kinderen niet op de goede plek terechtkomen. En het stomme is ook, voor zo'n belangrijke toets, waar zoveel van afhangt, toetst die eigenlijk best wel weinig. Alleen rekenen, taalverzorging, dat is voornamelijk spelling, en begrijpend lezen.
Dus maar 3 dingen en 1 daarvan is ook nog eens begrijpend lezen. Je weet wel dat ene vak waar experts al jaren van zeggen... hou hiermee op, kinderen gaan hier niet beter van lezen. En kijk, kinderen vinden het natuurlijk allemaal maar prima... Hè, dat ze maar 3 vakken hoeven te doen. Ik vind het niet zo erg, want minder werk is gewoon minder werk. Fijn, omdat het sowieso minder werk. Minder werk is minder werk. Wauw! Groep 8 heeft gewoon gezamenlijk 1 one-liner ingestudeerd. Jongens, dit wordt onze communicatielijn. Minder werk is minder werk. Blijf die boodschap herhalen. En weinig vakken klinkt leuk. Hè? Ik zeg wel eens gekscherend. Minder werk is minder werk. Maar het nadeel is, het versmalt het onderwijs. Scholen gaan vooral lesgeven in vakken die terugkomen op de doorstroomtoets. Want dat is waarop ze worden beoordeeld door de onderwijsinspectie. En ze vinden het zelfs spannend om een keer iets anders te doen. Ze vinden het maar wat spannend, maar toch experimenteert deze school nu met vakken die niet worden getoetst. Zoals schrijfvaardigheid. Wauw. Als je kinderen leert schrijven, wordt dat nu gezien als een spannend experiment. Schrijven. De laatste keer dat schrijven als experiment werd gezien... dat was 5000 jaar geleden in Mesopotamië. Wat ben jij nou aan het doen? Dat zit toch helemaal niet in de toets? Nee, dit gaat heel groot worden, dit. Of wat dacht je van spreekvaardigheid? Zit vaak ook niet in de toets, dus daar is ook minder aandacht voor op scholen. En dan krijg je dus dit. Bijna 1/3 van de groep 8-leerlingen heeft moeite om een gesprek op gang te houden. Ja, ik vertelde dit laatst aan een 12-jarige en toen zei hij, oké. En ook vakken als aardrijkskunde en geschiedenis worden sinds een paar jaar dus niet meer getoetst. En dan krijg je dus dit. Basisschoolleerlingen in groep 8 zijn steeds slechter in aardrijkskunde en geschiedenis. Ja, hoe zou dat nou komen? De enige geschiedenisvraag die kinderen nog krijgen is thuis. Namelijk, hoe was het op school vandaag? Ja, goed, maar vraag me niet waar het ligt. Oké. De politiek heeft zo lang gesleuteld aan het systeem van de doorstroomtoets... dat bijna iedereen er nu vanaf wil. Maar dat kan niet meteen, want de wet moet worden aangepast... en dat duurt altijd even. De verwachting is dat er pas over 3 jaar iets kan veranderen. Dus onze kinderen mogen nog 3 jaar genieten van dit heerlijke systeem. En hopelijk krijgen we daarna gewoon 1 toets van 1 aanbieder. 1 goede, eerlijke toets die voor iedereen hetzelfde is... zodat de kans iets groter wordt dat leerlingen terechtkomen op de goede plek. En hopelijk gaan we in de tussentijd ook wat beter onderzoeken... waarom sommige leerlingen eigenlijk verkeerd worden ingeschat. En pas dan kunnen we goed bepalen of de docent het laatste woord moet hebben of de toets. En als dat allemaal ook niet werkt, laten we dan gewoon kiezen voor het oude systeem. Waarbij het schooladvies volledig wordt bepaald door je prestatie in de groep 8 musical. En dit was het voor vandaag. Dit was Lubach, ik was Arjen. Bedankt voor het kijken. We zien elkaar morgen.